Nou jongens, kijk, ze staan dan. Wat gezellig. En papa en mama, die hebben een hond gekocht. Kijk eens even. Nou jongens, kijk eens even. We hebben een cadeautje gekregen. Oké. Hey jongens. Niek heeft meegedaan aan Expeditie Robinson. Dames en heren, jongens en meisjes, leuk jullie kijken naar een nieuwe video. Hey. Hey. Hey, wat sta jij hier? Wat sta jij hier te doen? Ik door jouw werk heen. Dat is niet helemaal de bedoeling. Ja, dit is mijn. Ik ben heel druk aan het werk, hè? Ja. Zoals je ziet. Dat loop ik in de weg. Ja, het is echt niet normaal. Hey, mijn video is lekker aan het renderen. Maar, weet je wat wij gaan doen? Plantjes kopen. Plantjes kopen. En een schoenenrekje. We gaan gewoon eventjes een beetje winkelen. Even kijken of we een paar dingetjes nog nodig hebben voor een huis. Wat we al heel lang willen is buitenplanten. Want wij, ja, kijk. Het is hier buiten natuurlijk wel een klein beetje kaal. We hebben natuurlijk dit setje hier staan. Maar als het zou leuk zijn als hier bijvoorbeeld in de hoek een plant komt. En hier, want hier is het een beetje kaal nog steeds. En ja, ik moet zeggen, ja, kijk, deze plant is natuurlijk niet helemaal meer levend. Dus dat moet vervangen worden. En we willen hier eigenlijk nog een tafel hebben staan. Een soort van een tafeltje, eettafeltje waar we met z'n vieren aan kunnen zitten. En dat we gewoon lekker buiten kunnen eten of buiten op ons laptop kunnen. Dat zou echt top zijn. Dus misschien kunnen we het ook nog vinden. Maar laten we gewoon lekker gaan rondkijken. Let's go! Mannen, voordat ik wegga, hebben jullie nog voorkeuren? Grote boom, kleine boom, grote dikke stam of een kleine dunne stam? Gewoon een mooie boom. Gewoon een mooie boom, ja? Een hele dikke stam. Een hele dikke stroom, ja. En voor het tafeltje een rond vier persoons of een rechthoekend vier persoons? Kijk wat er mooi uitziet. Komt allemaal goed, jongens. Stuur maar even door, hè, voordat je... Komt helemaal goed. Hoi. Ella stond al eerder in de lift dan ik. Dus of ze is al bij de auto of ze gaat me hier ergens laten schrikken. Hè? Waar zit ze nou? Huh? Waar kom jij nou vandaan? Ja, nou, ik die lift, ik druk de broek open, druk de op dicht en dat ding gaat gelijk naar beneden. Dus ik denk, verdomme, nou denk jij weer dat ik een grapje aan het maken ben of zo. Ik heb hier net omheen gekeken, kijken waar je me ging laten schrikken. Oh. Nou, hey, lekker is dat. Ik was naar boven gegaan en toen zag ik jou niet. Toen stond ik daarop te wachten en dacht ik, nou ja, het is waarschijnlijk wel beneden al. Dus ja, ik ben naar beneden gegaan. Ella die stond al in de lift, maar ik moest nog snel mijn auto zo te pakken, dus ik ren terug. En ik zei van, wacht even. En toen opeens was jij weg, dus ik denk, ja. Want ik dacht eerst, ik ga er tussen staan. Toen dacht ik, nou, doe ik gewoon op het knopje van die deur openhouden. Oké, okay, interessant. Ik moet zeggen, jongens, we zijn nu bij de Intratuin en ik vind dit is echt een mooie boom. Zo'n olijfboom. Toch? Ja, dat weet ik niet. Maar pas. Hoezo? Oh, hier. Ik vind het wel dik. Olea. Ja. Zo. Wat? Oh, dit valt wel mee. Hoeveel kost die dan? Hoeveel denk je? 150 euro? 250 euro. Nee. Duurder? 350? 280. 280 euro. En jongens, planten zijn dus echt duur. Maar ik had eigenlijk duur verwacht. Ja, of zoiets is ook leuk. Een... Nou, dit is een beetje gekkig, toch? Hoezo? Hoezo is nou weer een gekke plant? Met haar, kijk. Ja. Het is toch een mannetje met haar. Ik vind dit soort boompjes eigenlijk helemaal niet zo heel slecht, hoor. 100 euro. Ja, 100 euro. Dan kan je er twee doen, dan heb je twee. Dat is gewoon ziek. Ja, dat is perfect. Past dit alleen in de auto? Ja, kijk, dat is ook een dingetje. Moet ze wel mee terugkrijgen. Ik kan ze ook laten bezorgen. Ja? Maar dat kost zeker weer 50 euro. En dat hebben we niet. Ik wel, ja. Gierige Nederlanders zijn wij. Zo. Ja, het werd te veel lopen. Ja, was het werd te veel? Ja. Volgens mij heb jij geen 200 stappen gezet vandaag, jij. Nou zeg, heb jij de kamer weer opgeruimd? Ja, is wel waar. Maar jongens, we zijn eruit. Kijk eens eventjes. Wat een mooie plantjes. Ik vind deze echt leuk. Is het allebei? Ja, twee. Oh, ik dacht één. Nee, twee. Eentje rechts en eentje links. En ze zijn ook niet zo duur. Ze zijn 90 euro. Dus voor een plant, zo'n best wel grote plant, is die ja, nog best wel te doen. Nee, hij heeft ook niet veel onderhoud nodig. En je kan hem een beetje mooi bijknippen. Staat er van, je moet hem regelmatig een beetje bijknippen. Maar ja, dat lukt wel. Kunnen we leuke vormpjes in maken? Nee, ik denk serieus dat dit perfect is. Alleen, ja, dan moeten we even kijken hoe we het gaan doen in de auto. Gaan ze natuurlijk niet in deze lelijke grijze emmer doen. Want we hebben twee mooie blauwe potten erbij. Maar goed, als het goed is, passen deze precies bij de stoelen. Dus let's go. Wacht. Oh, jongen. Kijk. Wat is jouw plan? Hier, als we gewoon... Waarom heb jij dit in je auto?
Wat doe jij in de auto als ik er niet ben, jongetje? Die heeft mijn moeder meegegeven. Dit is helemaal niet handig. Schat, luister, denk je dat als je die pot... Nou ja, misschien. Misschien. Kijk, dan ga ik gewoon een stuk naar voren en dan zetten we die daar op de grond, want anders is je veel te hoog. En deze doen we dan hierin, ook al past het niet, maar goed, ik bespak. Ik ben voor jou. Heel benieuwd hoe dit gaat lukken. Wel, maar goed, jongens, daar gaan we. Ik moet zeggen, het is gelukt. Ze liggen. Kijk, kan die deur nog dicht? Perfect. Ha. Wat er allemaal in één serie past, hè? Niet normaal. Die moet in de achterbak of voor, of dit kan ook nog in de achterbak. Moet je eens kijken, joh. Pas gewoon. Hey, ik moet zeggen, El, je hebt vandaag 2 keer gelijk gehad. Goed, hè? Hé. Heeft ze ook een keer gelijk. Ja, maar eerlijk, meestal heb ik wel gelijk. Nee. Maar deze keer heb je wel gelijk. Met de potgrond had je deze keer gelijk. Weet en met de boompjes. Vind je het altijd dat ik dus zeg maar... Hoe zeg je dat? Wat zeg je altijd? Nee, jij zegt altijd, ja, dan ga je net doen alsof je het zo goed weet. Wat is het enige wat jij doet? Kijk, blijkbaar weet ik het dus ook. Nee, want jij zei, je moet de korreltjes in doen, want dat groeit het goed. Dat zei ik niet. Oké, maar goed, ik gaf je een compliment. Goed gedaan. Ja, je had gelijk. Nou jongens, moet je eens kijken. Het is al gelijk veel leuker op het balkon. Helemaal groen. Groene jongen. Hè? Mannen, wat vinden van de planten? Ik vind het leuk. Ja, het is wel een stuk gezellig, hè? Zeker weten. Het ook een beeld leuk groen. Ja, of wat Wim zei, inderdaad gewoon hier en hier. Want dat was ook op die voorbeeld dingetjes. Ja, of gewoon daar in de hoek. Ja. Ja, of eentje daar en eentje zeg maar hier zo, of alle twee hier. Ja, of alle twee hier. Gewoon eentje daar links en eentje rechts van de lamp. Goed, we moeten even zien. Hè? Daar toch wel het groen van het raam. Ja, klopt. Nou jongens, we hebben die hydrokorrels erin gedaan, zodat het balkon niet nat wordt. Als je optilt, dan gaan die korrels eruit. Nee. Nou, dan zit ze goed vast. Nou jongens, kijk, ze staan dan. Wat gezellig. Wat leuk. Ik denk dat we ze ook gewoon hier laten staan. Want hier zien we ze denk ik het meest. Het was vandaag een beetje bewolkt, maar het zonnetje schijnt weer. En ik ben onderweg naar mijn ouders, want we gaan gezellig barbecuen met de familie. Helemaal top, helemaal zin in. En ik heb lekker veel trek. Let's go! Ja jongens, we zijn filmpjes van vroeger aan het terugkijken. Maar jongens, ik was altijd al hier. Ik was altijd al een Mogoltje. Kijk. Kijk. Kijk, zo'n acteur. Bizar, hè? Wat was ik aan het doen ook? Dom neef. Ja. Gewoon met haaien gezwommen, gek. Maar je mist nu net wat hij over jou zei. Wat zei hij dan? Dat jij niet durfde. Oh ja, ik durfde ook niet. Hoe oud waren we hier? 2008 volgens mij. 2008? Denk ik 2008. We waren 7 jaar en toen waren we in Thailand. Nee, Maleisië. Oh, Maleisië. Jezus. Ja, ik weet het. Dat is dus Maleisië en daar had je dus haaien. En iedereen ging doodleuk met haaien zwemmen, maar ik vond het nog een beetje van, hè, ik wacht maar even af. Maar ik heb het wel gedaan. Ik heb het uiteindelijk wel gedaan. Met je gele bandje? Met mijn gele bandje. Maar we hebben nog meer leuke dingen voor je, hoor. Yeah! Wat ben jij? Ja, hij zou niet drinken. Nee, maar Topo Chico, jongens. Het is bijna 12 uur. Maar, nog ochtend. Wat gaan we doen? Wij gaan naar Mysteryland. We gaan gezellig naar een festivaletje. En deze keer... Stommerik. Stomme idioot. Nee, en we gaan deze keer niet een heel weekend, maar 1 dag. Dus dat is hartstikke leuk. Ik ga proberen dingen met mijn telefoon te filmen. Ik wilde eerst nog mijn GoPro meenemen. Alleen, er gingen allemaal berichten rond dat er heel veel zakkenrollers deze keer waren. Dat is toch echt bekend. Dat werd jij weer verteld. Ja, toch? Door hun ook. Ja? Ja, maar iedereen weet dat. Zeg maar, iedereen die zegt opeens van, ja jongens, kijk uit, er zijn heel veel zakkenrollers. Dus ik dacht, nou, neem maar niet mijn camera en mijn GoPro en zo mee. Maar het wordt een hele leuke dag. Dus, let's go! Ja, maar dit is dan helemaal mis. Ja, dat is goed. Jongen. Ja, ik vind het wel mooi staan. Ja, ik moet zeggen, deze staat ook nog wel goed hoor. Ik vind deze ook nog wel mooi. Gaat best goed. We hebben attracties hier volgens mij. We zijn er. Ja, leuk hè. Ruben, moet je zeggen, die bril zet je goed. Hey, Jongens, man. Huh? Jongens heeft hem niet op. Oh, en zo was Sven.
in die duim. Een hele goede morgen. Het is vroeg, dames en heren, jongens en meisjes. Want ik ga Ella naar huis brengen, want die moet zo werken. Maar het is nu, wat is het, 8:30 of zo? Dus eigenlijk is het niet heel erg vroeg, maar ik ben het gewoon niet echt gewend. Ik heb heel vaak dat als ik zeg van, jongens en meisjes, het is vandaag hartstikke vroeg, het is 8:00. Dat heel veel mensen zeggen in de comments, jeetje, ik moet altijd om 8:00 naar school. Ja, klopt jongens, ik weet het. Het is ook niet zo erg vroeg, alleen ik ben het gewoon niet gewend, dat is het. Maar goed, ik ga even Ella naar huis brengen. Ik heb Ella net naar huis gebracht en ik kom hier thuis. En papa en mama, die hebben een hond gekocht. Kijk eens even. Hey! Floortje. Nee jongens, grapje. Dit is de hond van mijn opa. Mijn opa die ligt boven nog te slapen, want die is blijven logeren. Floortje, kom eens. Floortje, kijk. Zo. Heel actief. Nou, soms doet hij het. Is ook voor Floor nog vroeg. Hè, Floor? Ga pakken. Hij wil het gas niet op. Floor, kom. Kusje. Floortje. Hij moet wel rollen. Staartjes. Wil je de bal niet pakken, Floortje? Het is inderdaad nog een beetje vroeg inderdaad. Nou jongens, kijk eens even, we hebben een cadeautje gekregen. Okay. Gerard die rijdt net weg met zijn mooie bussie. Ja. Ik ga boven even laten zien wat hierin zit, want dit is echt heel handig. Oké, okay, nou laten we hem even... Ja, dan gaan we jongens. Hey jongens. Hey. Wat? Ja. Dat is het. Wat is het? Wow. Een Coca-Cola, ja zo. Een Coca-Cola koelkast jongens. Ah, dit is echt top. Ja, dit hebben we ook echt heel erg nodig dit. Vind je? Ja. We hebben twee koelkasten hier. Ja kijk, daar hebben we een koelkast natuurlijk en in de andere. Het is wel heel koud. Huh? Hoe kan die nou wel koud zijn? Maar kijk jongens, dit is tof. We willen misschien daar in de hoek gaan zetten. Want kijk. Ik krijg om de 2 maanden krijg ik altijd heel veel Coca-Cola spullen opgestuurd. Chauffantaine, Coca-Cola, Aquarius, dat is allemaal van Coca-Cola. Dus we hebben nog een extra koelkast nodig, dat zou helemaal top zijn. En die hebben we nu! Dus dat is helemaal top! Kijk jongens, we gaan hem hier in de hoek zetten. En dat is echt ideaal, want we kunnen ook die flessen die daar staan. We hebben daar nog wat drankflessen, wat champagneflessen. Die kunnen we er ook in zetten, maar... Wacht, Rip, kom eens. Of ben je bezig? Ja, nou, is bezig. Maar goed, de voorkant, kijk, is ook al gewoon dik. Dus we laten hem gewoon hier in de hoek staan. En dan kunnen we misschien nog even een houten plankje erop leggen. En dan... hebben we eigenlijk een soort van dressoir met een koelkast erin. Perfect! Hij zit aan. Maar hier, kijk, doe hem eens dicht. Oh, doe hem eens... Hé, hey, niet gelijk met je voet. Hier, kijk, hij staat nog gewoon best wel prima. Als we hem nog een beetje recht zetten... Ziet er goed uit! Kijk dan, jongens. Planten hebben we nu. We hebben weer een soort van half dressoir met koelkastje erin. Helemaal top! Moet je eens kijken, jongens, hoe ideaal. We hebben hier nu de flessen neergezet en we hebben het Sonos-boxje ook hoog gezet. Dus eigenlijk is alles gewoon perfect. Extra koelkast, tafeltje. Ik vind het heel mooi. Ik vind het fantastisch. Ik vind het geweldig. Hij is daar mee leeg. Ja, dat is nu wel. Kijk, eerst stonden dus zeg maar hier alle flessen hier bovenop. Alleen ja, dat is dan nu wel een beetje leeg. Hmm. Maar wat is dit? Dat vind ik mooi. Ja, dat stond de fles hier. Geen idee. Dat kan weg dan, als jij ook niet weet wat het is. Wat doet die daar? Die mag weg. Smerig man. Ja, ik vind de Tequila ook een van de. Die boekje lol. Ik vind tequila ook een van de smerigste soorten drank die er is. Als ik aan het eind van de avond altijd nog één soortje tequila doe, dan is het klaar. Ja. Dan kan je hem opvegen. En daarom doe ik het niet. Kijk eens even, er wordt hard gewerkt hier. Dit gaat goed! Het is tijd om te gaan sporten, maar ik ga eerst eventjes langs Sam, want Sam die gaat meesporten. Alleen hij heeft nog geen sportkleding en ik kan ook nog wat nieuwe sportkleding gebruiken. Dus we gaan even richting het Startshard even spullen kopen. En ik ben benieuwd hoe het huis van Sam er nu uitziet, want als het goed is, is al redelijk veel af. Dus we gaan het zien. Oh, Sam. Ja. Het begint al een beetje op een paleisje te lijstje, hè? Och. Ja, die hangt al echt scheef, jongen. Zo, ja. Dat is echt triest. Ja, dat is wel echt kut. Ja. Philips Hue erin. Hartstikke lekker. Tasje, kastje erbij. Gitaartje net als de vorige keer. Ja, even lekker. Je moet alleen nog een bureau kopen. Even lekker tokkelen, bureautje. Wat is er met die schoonmaker? Ja. Die vraag is... Kijk. Hij is zo'n app. Wacht, Sam die zegt, we worden genaaid door schoonmaker. Ja, hij vraagt nu dus 25 euro per uur. En ik zeg, hoe lang heb je nodig? Ik 2 uur. Het is net gloednieuw. Gewoon hier net 2 dagen. Ik zeg, ja, ik denk dat ik wel 6 uurtjes nodig heb. Ik ben tot 7 uur bezig. Nu? Dus ik ga straks 200 euro afrekenen voor die schoonmaak.
Waarom? Ja, wat heb ik dit? Hij zit koffie te drinken. Ja, wel, nou wat wel is. Kijk, het is nieuw, maar er ligt misschien wel overal stof. Ja, dat is waar. Maar ja, eerlijk, 25 euro per uur voor schoonmaken. Maar 6 uur lang hoeft hij. Hij zei, ik heb 6 uur nodig. Dat is kut zo. Gewoon moedig hebben, zou jij wordt echt gescampt. Ik kan maar 15 euro. Kijk, de woonkamer is ook al mooi. Hier gaan ze allemaal werken met z'n allen. Allemaal businessmannetjes natuurlijk. Ja, moet ergens betaald worden. Maar? Deze hangt ook scheef als je zo recht naar kijkt. Als nog iemand wil helpen klussen, dan deze hangt... Dat ook scheef? Maat, hangt er iets recht? Wacht, ik ga het je laten zien hier. Dit is nog het frame ook. Kijk, als je hier op kijkt, kijk. Ja, zo'n waterpas. Ja. Oké, min 1, het valt mee. Oh, hier. Oh, hier. Hey, ja, nou. Hij ziet er scheef uit. Dat maar het is niet zo. Ja, misschien is het ook niet zo, hoor. Ja, kijk, hij zat er denk ik misschien omdat het hier donker is, dat het een soort illusie lijkt. Zeg maar. Zou ook kunnen. Maar goed, gaan we even sportspullen kopen, ja. Want wij gaan binkies worden. Ja, die gym die klinkt echt nice, man. Ja, fuck it, jullie gym. Let's go, we gaan even sportkleding halen. Wat een beukers, hè. Trouwens, heb ik nu al zat, volgens mij. Ja, volgens mij is het... ik ga denk ik toch ook andere schoenen kopen. Ik heb nu deze gevraagd. Dat mag. Die chest. Ja. Ja, is dit wat? Ja, is dit top. Ik heb denk ik ook nieuwe schoenen nodig, want ik sport meestal met jeans, maar dit is niet zo handig. Wat is het toch ook een heerlijk huis, jongens, als je zo binnenkomt. Oh, met een mooie licht. En dan nu die planten daar, en dit is een beetje een gevuld hoekje. Moet je nagaan, we wonen hier al meer dan een half jaar. En het begint nu pas echt een beetje allemaal, ja, een beetje echt goed ingericht. Eerst stond natuurlijk die plant er ook nog niet. Het is ook nu pas sinds 4 maanden of zo. Maar kijk, dit maakt al veel gezelliger. Nou, die koelkast is natuurlijk helemaal top daar. Maar goed, ik heb gewoon een zwart broekje van Nike gekocht en een shirt van Nike. Dus ik ga dit aantrekken en dan gaan we sporten. Fantastisch! Helemaal zwart! En ik weet zeker dat ik door deze outfit opeens wel vaker naar de sportschool ga. Oh jongens, dat is echt iets wat ik heel vaak heb. Dan heb ik bijvoorbeeld gewoon, weet ik veel, vroeger had ik ook met vloggen. Dan zei ik van, ja maar ik moet die lens hebben of ik moet die microfoon hebben. Want anders dan, ja kijk, dan kan ik pas echt doorgaan, weet je wel. Maar dat heb ik altijd. Dan koop ik spullen, want ik dan denk dat ik vaker ga sporten. Maar goed, het maakt niet uit, want ik ga alsnog nu sporten. Ik ga even mijn schoenen aantrekken en dan ga ik naar beneden. En dan staat Sam daar te wachten en dan gaan we even lekker gymmen. Oh, wat staat er nu goed bij? Ik ben weer terug van sporten. Wim, wat vind je ervan? Perfect. Wow. Eén woord. Ja. Het is gewoon helemaal goed. Ja, het is echt zo, hè. Het is echt gewoon echt een toevoeging aan het huis. Wij zijn nu, hun zijn nu aan het koken. Ik kom hier net aan, zijn we aan het koken. Maar vanavond ga ik iets hartstikke leuks doen. Want heb ik het al verteld? Ik weet niet zeker wat ik meer verteld heb, maar Niek heeft meegedaan aan Expeditie Robinson. Vandaar dat ik hem een tijdje niet heb gezien. Maar vanavond is de allereerste aflevering, dus we gaan met een hele grote groep gaan we kijken naar Niek, hoe die het gaat doen bij Expeditie. En ik heb er echt fucking veel zin in. Het is gewoon heel lachen dat je gewoon je beste vriend meedoet aan Expeditie. Dus als je benieuwd bent, ga het kijken. Het wordt echt, als ik verhalen moet geloven, wordt het echt fucking dik. Hebben jullie zin om Niek te zien? Ja, zeker. Ja, wordt wel echt leuk. Dat is wel het voordeel dat we nu met z'n allen in een appartement wonen. Dat je zegt, we spreken af in de lobby. Ja, en ik ben er gewoon als eerst. Ja, ik vind het wel grappig, alsof je in een hotel woont. Ja, jongens, kom even naar de lobby. Ja, net als op vakantie. Jongens, kom naar de lobby, gaan eten. Net geen restaurant. Nou jongens, richting Amsterdam. Ja, lieve. Oh, je gaat controleren. Oh. Schrijf even lieve geil. Ja, denk nu dat je gewoon op de tram aan het schrijven bent. Ja, hij zit ook op zijn kamer aan te kijken. Niekert, lieve geil. Stop man. Wat op man? Wil je nou weer? Hey Dennert, die nieuwe schoentjes maat. Nee hoor. Lange pianos. Patoffeltjes. Die stappertjes. Nou jongens, het eerste biertje gaat er goed in. Ik ben benieuwd. Dat is het enige menu. Oh sorry. Hij is breed. Ja, hij is breed. Alle mannen zijn breed, dan zijn jullie best wel beter. Ja, leuk. Ja jongen, was je te breed voor het menu? Nee, ja, in de breedte, ja. Ja, gaan we jongens. Moet je eens kijken hoeveel mensen er trouwens zijn. Oh, wat een gezelligheid! Wat ben jij er eigenlijk van? Ik ben echt heel erg benieuwd. Ja. Ik heb verhalen gehoord jongens, dat ga je leuk vinden. Ja, okay, ja. Het wordt echt leuk. Ik heb niks. Nee, het is echt gewoon. Waar ga jij ook wel mee kunnen? Ik zou ook wel mee willen mikken. Ik denk dat ik wel lekker kan. Ik heb er geen shell broodjes daar. Nee, maar Expeditie Robinson zou me ook echt heel leuk zijn. Maar Expeditie Robinson zou me ook wel echt heel erg vet zijn. Maar ik heb die dingen van Niek allemaal gehoord, dus het is best wel heftig. Alleen,
Alsnog zou ik het wel leuk vinden. De maatregelen toch ook gedacht, nou, ik ben echt een schattig tosti, ik kan helemaal niks, ik kan mijn hand niet breken. Ik merk toch wel een maand dat je veel progressie moet. Maar ik heb vroeger heel veel programma's gekeken. Ik dacht, ik ben ook bierkrul, ik ben ook zo iemand. En dan ga je zelf vuur maken en dan blijkt het gewoon niet te kunnen. Wat een knapperd, hè? Oh, niet normaal. Britt wil even hoi zeggen. Dat is niet hoi. Oh, hoi. Hoi vlog. Nee, je wilde zeggen, mag ik hoi vlog zeggen? Mag ik hoi vlog zeggen en nu zeg ik hoi vlog. Dat was niet wat je had gehoopt. Voordat we gaan slapen, even een slaapliedje, Sam. Jij moet zingen, hallo. Hoi. Dus hallo. Hoi. Echt? Hé, huh? Hey, maar sinds wanneer kan je dit dan? Bella ciao. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Het is donker buiten en het is tijd om te gaan slapen. Dus ik ga je bij de video afsluiten. Vond je deze video leuk? Laat een blauw duimpje achter. Vergeet natuurlijk niet te abonneren, want de abonnees gaan weer hartstikke lekker. En dan zie ik jullie terug bij de volgende video. Later!